Hey, uniek. Ja, ik ga even poetsen. Het is een beetje vies. We gaan even naar de kliniek. Even weer ga benen checken. Ja. Uniek. En Glendy. Hey. Glendy heeft last van haar voet. Dus dat wil ik even checken laten. Ja. Hoi. Uniek en Glendy. Doe maar hoog, ja. Iets meer achter? Ja. Die dit ook gaat makkelijk. Top. Alright. Ja. Dus iets minder flexie. Gaan we even voor de zekerheid echt houden. Dus dat schoudergewricht is in de aanleg niet helemaal goed. Dus dan kunnen ze makkelijk een keer door een rare beweging in één keer last hebben van die schouder. En dan ligt wel wat gewrichtsontsteking op en dan zie je een beetje dit beeld. Dus de onderliggende dysplasie, dus dysplasie is gewoon een duur woord voor een niet goed aangelegd gewricht. Dure pony is er. Ja, dat is zo leuk, kinders. Schat. Die kan in één keer zo dus opkomen. Ja, zeker. Ja. Het was ook echt van op een op andere dag. Want we Ja. dachten van, Wat doet hij nou? wat is er gebeurd? Is hij vastgelegen of is er, Ja. weet ik wat, ga je weten. Ik denk dat de vinger wel hoger zit dan wij denken. Oh, brave. Dit weer weer een nieuwe grapje. Ja, Zo leuk, kinders. zo leuk, kinders. Zo mooi. Nou, doe maar, Glendy. Goed zo. Braaf. This is Glendy, and yesterday we did go to the vet with Unique, and I said Glendy has to come with us because
Glendy is lame for some time now, and 2 vets already checked her, and they say you have to take time and wait and hope it gets better. But yesterday I thought maybe the other vet can look at it, and they made X-rays and ultrasound, an echo, and it's not good. She has, I don't know the word, where the shoulder is in. There's too much space and it's not made for each other. But they gave her an injection. I don't know the word again. And we hope it's going to be better, but I don't think so. Oh, Spidey. He's a bit dirty. So I really don't know if this is going to be good. Alweer heb ik pech, maar de hinders. No. It looks a bit strange because she is they shaved her, clipped her, and yeah, here it's not good. Why? Hey, Jelle. Dit is Sanne. Hey. Sanne was away for a couple of weeks, I think, days, weeks, and she is broke to ride and drive, just like Reina. Hey, Reina. Mathilde. Hey. Dit is Lianne. En Lianne krijgt haar zo'n valtje. Dus dat moeten we goed in de gaten houden. Mathilde, Rijn en Mathilde. She's back. Today we weaned Yveske.
So left Rijntje and there is Yveske. And they are doing really fine. And she is already big. She can't live without her mom. And here are Peach and Mario. And Mario, hello. They are without their moms for about 2 weeks now, I think. And it's going fine. Hey, Peach. Hi. Rijntje is okay with it. Hey. Sally, wat is er, Coralle? Hey, Sally. I just was at stall G, and there was Lianne, and Lianne is almost giving birth. So Sally is almost a grandma. I think she don't know. Nee. Hey, Unique. Hey. Rijsie. Hey, jongen. Bibi en Skittle. Shiny. Hey. Hey, Shiny. Puck. Daisy. Spidey. And Glendy. Hey. Hey, Glendy. Hey, Sally.